now I would like to ask your attention for the American colleagues jumping together with Dutch and English troopers from 4 Hercules aircraft. Dames en heren, als u de vorm van de parachutes zojuist nog kan herinneren, die waren wat meer afgevlakt aan de bovenzijde. En deze lijken meer op halve sinaasappels. Dit zijn dan ook de Nederlandse of de Amerikaanse parachutes. Het is eigenlijk een historisch moment. 65 jaar na Market Garden ben ik hier zoveel parachutisten in de lucht. Ik vind het geweldig en ik hoop dat jullie het ook doen. A historical moment, ladies and gentlemen. 65 years after the battle, again a lot of paratroopers in the air. And for me as a soldier, it's a great sight, and I hope you enjoy it as well. Again, this is the first wave, and these are the troopers that will join us later during the commemoration ceremony. The brown chutes, the slightly darker chutes. Thank you very much. The brown chutes, slightly darker chutes are the Dutch, and the green ones are the Americans.